Dames, goedemiddag. Hoe is het? Goedemiddag, gaat het goed? Nieuwe gezichten, half bekende gezichten en een bekend gezicht. Maar we zijn in de Roosevelt, het Hotel de Roosevelt, voor de duidelijkheid. En laat ik even het midden beginnen, want jij hebt me uitgenodigd. Ja. En wij hebben pas vorige week kennis gemaakt. Ja. Sophia Bol, wie ben je? Wat doe je hier? Mijn naam is inderdaad Sophia Bol. Ik ben 28 jaar. En ik heb mijn baan opgezegd in de regio Rotterdam. Ik woon daar overigens ook nog steeds. En ik ben een nieuwe toekomst hier aangegaan in Hotel de Roosevelt als floor manager. En de bedoeling daarvan is eigenlijk dat ik dus inderdaad de back office zoveel mogelijk over ga nemen. En de boel in dezelfde of slechts betere banen ga proberen te leiden. Dus ik heb enorm zin in. Het is een hele mooie uitdaging. En wat ik tot nu toe allemaal heb mogen meemaken, dat... Ja, daar kom ik zo er wel op terug, want er is die van alles aan het veranderen. Ja, dus daar hebben we het zo nog even. Maar laten we even verder gaan met voorstellen. Jij bent Eva. Ja. En je bent de dochter van Jet. Moest ik heel even denken. Maar Jet Iskes ken ik wel natuurlijk. Ja. Daar werk ik ook wel eens mee. En gewoon een gezellige vrouw. Ja. Maar jij bent de dochter. Ja, ik ben. Mijn naam is Eva Adema. Ik ben de dochter van Jet inderdaad. Ik ben 21 jaar oud. En ik ben hier in november. Begonnen in het restaurant. Loretti is in het restaurant aangenomen om het een boel een beetje leuker te maken. En heeft ze natuurlijk wel een beetje hulp bij nodig, ook omdat ze zwanger is en met verlof gaat. Dus dan ben ik daarvoor. Nou, dat is heel goed. Dus gewoon de tweede vrouw eigenlijk, of gewoon naast elkaar. Jullie staan sowieso allemaal naast elkaar. Loretti gaat mij wel, die leert mij nog wel veel dingen. Dat is wel belangrijk om te zeggen, maar ik doe mijn best. En ze hebben een... sterk verleden al, hè? Ja, ik heb altijd... Ze zijn al helemaal elkaar ingespeeld. Bij Fijn voor Lorette gewerkt. Oh, echt waar? Dus jullie kennen elkaar al goed. Oh, dat is heel goed. Ja, maar Lorette, kom ik bij jou uit. Heel veel mensen in Middelburg kennen jou natuurlijk wel. Hoewel je veel van de restaurants waar jij werkte, dat was eigenlijk niet in Middelburg, nee, toch? Nee, zeker niet. Nee, eigenlijk niet. Ik ben ooit begonnen in de Mug. Dat is eigenlijk het enige restaurant waar ik gewerkt heb in Middelburg. En voor de rest is het allemaal buiten Middelburg. Ja, maar je bent echt wel een horecadame. Wat ik natuurlijk heel leuk vind, je bent mijn verrekenaar, ik ben een vaste bezoeker van 70. Daar was hij natuurlijk heel lang de kapitein. Ja, zeker. En hoe gaat het met hem? Gaat het goed? Gaat hartstikke goed. Ja. Hij wordt trotse papa. Ja, dat is heel veel zin in. We zien opeens een kleine buik bij, of zeg maar gerust een wat grotere buik. Ja, hij zit er. Ja. Ja, dat is wel heel spannend, hè, voor jullie. Dus zeker. De eerste keer. Ja. Ja. En jullie gaan ook nog trouwen, of het stadhuis in maandag. Ja, we gaan het stadhuis in maandag. Ja, we moeten het wel goed geregeld hebben. Ja, dus, maar daar hangen we gelijk een leuk feestje aan vast, dus dat is altijd leuk. Ja, ja. Nou, superleuk. Ja. En maar Sophia, want het feit dat jij hier bent begonnen, wat gaat er allemaal veranderen? Wat is er veranderd? Ja, het gaat sowieso echt naar een 2.0 versie getrokken worden. We gaan eventjes geven, speciale themaavonden. Maar dat zie ik ook nu regelmatig voorbij komen. Hè. De afgelopen zondag was hier ook weer de jazz. De jazz is terug. Ja. En samen met Rennie wordt dat georganiseerd. Ja. En dat zijn eigenlijk een soort jam sessies, waarbij mensen muzikanten kunnen aansluiten. Ja, van de zomer gaat het doorgetrokken worden naar Tuinbeer. Ja, precies. Dat hebben we afgelopen zomer ook al gedaan. En er komen echt live DJ sets gaan er gegeven worden. Cocktail, visset, noem maar op. Dus kom. Ja, het is wat jullie vooral graag willen. Dat het restaurant en de dingen in die zin ook bekend. Het moet echt nog meer ontmoetingsplek gaan worden. Want het is gewoon voor alle Middelburgers. Dus niet dat je hier moet slapen om hier te kunnen eten. Nee, die vraag krijg ik inderdaad echt heel vaak van... Oh, en mag je als niet-hotelgast dan ook wel wat drinken? Ja, tuurlijk. Het is gewoon een open restaurant. En juist voor de Middelburgers willen we het echt een hele fijne ontmoetingsplek gaan maken. Ja, en fluisterde jij iets nog over een actie? Of ben ik dan te vroeg mee? Nee, daar ben je zeker niet. Nee, dat wilden we eigenlijk wel heel graag alvast aankondigen, inderdaad. Want op 3, 4 en 5 februari. Dat is het eerste weekend van februari. Hebben we een hele toffe actie voor de Middelburgers. En dat is namelijk, als je 1 overnachting boekt, krijg je 50% korting. Want we willen echt dat toeristen in eigen stad gevoel een keertje overbrengen aan de Middelburgers. We kunnen voorstellen dat iedereen hier misschien wel eens een keertje is langsgelopen en denkt, wow, hoe zou het er van binnen uitzien? Hoe zou die ervaring zijn om hier te overnachten? En met die 50% korting willen we dat dus wat toegankelijker gaan. En nou is natuurlijk, dat vind ik ook een heel leuk nieuwtje. We hebben ook een nieuwe kok hier. Of jullie hebben een nieuwe kok. Zeker. En die ken ik. Vertel het eens. We zijn ontzettend blij. Met Jan, ik denk dat heel Middelburg Jan wel kent. Ja, veel mensen wel. Ja, ja, dat denk ik wel. Ja, want Jan is van, of was van... Van de eetkamer. Van de eetkamer, ja. Nou, en dan ben ik 2 jaar terug bij het afscheid geweest. Dat hebben ze, hij en Emma hebben dat verkocht toen het pand. En ze zijn er nog een tijd blijven wonen.
Ik heb Jan daarna eigenlijk ook niet meer gezien, tenminste niet in het vak. Maar hij is er eigenlijk helemaal nooit helemaal uitgegaan. Stiekem is hij er niet uitgegaan, nee. Maar hij is wel Middelburg ontvlucht. Ja, ja. Qua werkzaamheden. Maar hij is weer terug. En dat is ook eigenlijk iets, juist ook wat we aan de Middelburgers willen vertellen, is dat dat eerste weekend van februari, dan staat Jan hier dus in de keuken. Dus stel je kiest ervoor om hier niet te overnachten, kom dan lekker in dat eerste weekend hier eten. En geniet weer van zijn kookkunsten. Ja, het is een hele goede kok. Ja, het is echt een van de beste koks sowieso van Zeeland. En, we zijn er gewoon super trots op dat hij hier aangesloten is. Ja. Nou, ik geloof het. Ja, nou ja, jullie hebben gewoon een heel groot nieuw team. En nieuwe plannen, nieuwe activiteiten. Ja, klinkt concept, allemaal heel goed. Het gaat weer helemaal, tenminste het gaat niet op de schop gegooid worden. Het is wel echt wat meer fine dining. Maar je komt touches van de Mediterrane, Aziatische, alles kom je tegen. Dus het is niet één standaard. Dus het menu verandert regelmatig ook? En, ja. Nou, voor nu willen we het wel wat stabieler aanleveren. Maar het gaat wel veranderen per februari met de komst van Jan. Ja, ik ga zo even bij Jan kijken. Die is nu aan het mise en place. Ja, die is alvast in de vorm. Dan hoor ik van hem ook nog wel wat. Dank jullie wel voor de toelichting en veel succes als, als trio. En jij heel veel succes met de worp. Of zeg ik dat een beetje oninbieden? Dat moet er maar blijken. De ja, nou, ik vind je sterkte, maar het wordt ook heel mooi. Hè. Zeker weten. En je weet al dat het een jongetje is, zei je net. Dus, ja, absoluut. Nou, ja. Spannend. Ja. Veel succes. Dankjewel. Dank. Een beetje de lange Jan dat je uitlegde van hier. Die wist je een beetje natuurlijk. Ben je daar niet? De lange Jan hier toe halen, een lampje? Ja. Dat maar doen. Dus hoe is het tekken ervoor? 4. Ja, 4. Hij heeft 4 lampen, toch? Kun je het ervoor zetten? Ja. Achter elkaar. Ik heb een zwaard naast Jan, ik heb alle eigen. Ja. Jan, hoe is het? Dag. Ja, gaat het goed? Ja. Gaat het uitstekend? Ja. Ja. Waar woon je inmiddels? Ik woon in de Boomhaard, richting de Veerse weg in. Oh, dat nieuwe stuk? Een nieuw wijkje. Oh, ja. Bevalt dat? Ja, uitstekend. Het is een, mooi nieuw huis, met alle comfort, ruimtes. Het is natuurlijk bijna een oud pad van 1700 bouwjaar en nu van 2023. Dus dat gaat helemaal goed. We zijn een stuk gelukkig mee. Okay, fijn wonen en geen spijt van de beslissing genomen. Even te stoppen met de eetkamer. En nu zitten we hier. Hè. Dus, ja, want dat is, in de tussentijd heb je nog elders gewerkt? Ik ben een beetje gewerkt buiten Middelburg. Een paar bedrijven gehad. Ik vind koken nog steeds dit ook mijn ambities. En ik kom conclusie in Middelburg, ja, dat ga ik wel missen. Ja. En ja, dat is een raar gezegd, maar we werken overal natuurlijk. Maar nu komt dit op mijn pad, daar heb ik voor gevraagd, denk eens over na, een concept. En een beetje ervaring je hebt, eetkamer en de toekomst, Roosevelt. Nou, eens over nadenken en tot conclusie gekomen, dat gaan we doen. Ja, dat is hartstikke tof. Dus een mooi nieuw concept neerzetten. Iedereen is bereikbaar denk ik ook, toegankelijk. Mooi koken en poespas. Dat is de opzet waar ik klaar ben. Met de dames en het keukenteam. Heel nieuw plan. Dus dat gaat helemaal goed komen. Maar ook wel anders dan je, want bij de eetkamer zeg ik het goed, als dat toch een beetje de Franse keuken was. Ja, natuurlijk had ook een bepaalde gerechten waar mensen toch ook voor kwamen. Ja. En ook een beetje beleving wat we hadden. Zoals Emma haar rol en mijn rol de keuken met mensen om ons heen. En ik denk dat het concept wat we hadden, wat ook hier kan passen. Ja. Dat past de vorm, maar de allure, als je ziet, de ambiance en de gedrevenheid van de mensen. Er had zeker een toekomst tegemoet wat dat zeker zal komen. En hoe is het bij Emma? Vermaakt hij zich ook een beetje? Alleen maar meer. Ja? Ja, gaat hartstikke goed. Dus, en vindt het dan fijn dat je weer zoveel de deur uit bent zo meteen? Nou, het is erbij nu, hè. Het is ook een fijn gevoel. Hè. Ja. Soms een uur gaan reizen om te gaan werken en een uur terug. Maar goed, er zijn keuzes gemaakt heb, ook leerzaam. Je leert altijd dingen bij om te koken. En nu kom je terecht in Middelburg, denk je, of om de hoek, op fietsje. Ja. Ja, joh, een nieuwe uitdaging. Mooi hotel. En ik zag je al lekker in de weer met Arie, die een beetje de warmtelampen regelt. Dus, Er zijn dingen die moet je een beetje aanpassen. Maar dan moet je de vraag nog hebben en ook een stukje ideeën uitvoeren. Is het uit te voeren? Kan het allemaal? Nou, dat gaat allemaal lukken. Dus het is ook natuurlijk echt service als je biedt, hè? Aan je wachten. Nou, dat komt helemaal goed. Ja, zeker. Ja, jij mooi. Weet precies hoe het allemaal werkt. Dus ik wens je heel veel succes hier. Ik kom zeker een keer eten met mijn meisje. Ja, Marleen heeft ze nog, hè? Ja, Marleen. Maar steeds, ja. Dat gaat lukken. Ja, dat is steeds. De vragen, maar. Ja, hey, maar, dat komt helemaal goed. We hebben toch een mooi concept. Het is zeker in Middelburg ook iets nieuws. Het is gewoon toegankelijk, laagdrempelig, gewoon lekker eten. En gewoon je best erop doen. Dus alle geloof hierin, dat gaat helemaal goed komen. Ja, ik heb alle vertrouwen in, komt helemaal goed. Ja, dat is goed. Hey, dankjewel. Ga je goed.